gezegd, je zal het allemaal. Dat zijn er mensen die geen Nederlands spreken of verstaan. Ja. Ik spreek namelijk geen papiamento. Alleen een paar woorden zoals kwam daarbij. En ik hoop dat het goed gaat met jullie allemaal. Het thema voor vandaag is: waar is uw geloof? Dat is een vraag waar ik samen met u bij stil zou willen staan. En voordat ik met de preek bezig, met de preek begin, ben ik gewend om nog kort te bidden specifiek voor de prediking van het woord. Vader in de hemel, schepper van hemel en aarde, Heer, ik wil u bidden dat u ons uw heilige geest wilt geven. Dat u mij ook de zalving van uw geest wilt geven wanneer ik uw woord verkondig. Dat u de volgorde van mijn gedachten wilt leiden. En dat u uw gemeente wilt sterken, bemoedigen en opbouwen door uw woord. En ik dank u vanavond dat u daarin ook wilt leiden en daarin wilt bijstaan. Dat bid ik u in Jezus' naam. Amen. We kennen allemaal het verhaal van de storm op het meer. Dus zojuist ook al door onze broeder gelezen in Papiamento, dat de discipelen met Jezus aan boord van een schip zijn en er komt een storm. En de Heer Jezus slaapt. Terwijl die storm de discipelen onrustig maakt en de golven over de boot slaan, over het schip slaan, worden de discipelen bang. Ze roepen: meester, help ons, want wij vergaan. En vervolgens zegt de Heer Jezus tegen zijn discipelen: waar is uw geloof? Dat is een vraag die wij ook onszelf zouden kunnen stellen. Hoeveel stormen heeft u meegemaakt in uw leven? Dat bedoel ik niet per se fysieke storm, letterlijke storm. Ik heb zelf in het verleden af en toe ook een hele heftige storm meegemaakt. Ik heb bijvoorbeeld in Duitsland als stucador gewerkt. En op een gegeven moment kwam er een storm waarbij de bouwmaterialen om me heen vlogen. Bijvoorbeeld, we hadden isolatieplaten die daar lagen, die gewoon werkelijk door de tuin daar vlogen. En dat ik echt een dekking moest zoeken. Dat soort stormen heb je ook. Maar soms heb je ook in het leven, stormen. Het kan soms heel erg onstuimig zijn in het leven. Wanneer ziekte op ons afkomt, wanneer dierbaren plotseling overlijden, wanneer wij te maken hebben met financiële problemen, of huwelijksproblemen, of relatieproblemen, of ruzies en conflicten binnen de familie. Er kunnen allerlei dingen gebeuren waardoor wij emotioneel geraakt worden, onrustig worden, waardoor het lijkt alsof in ons persoonlijk leven ons broos scheepje, zoals het lied zegt, alsof ons schip ten onder dreigt te gaan. En zo kan het ook in de gemeente zijn. Soms zijn er allerlei winden van neer die als een storm op de gemeente afkomen, waardoor wij ons zorgen gaan maken over het welzijn en het voortbestaan van de gemeente. En te midden van die storm roepen wij misschien ook tot de Heer: meester, help ons, want wij vergaan. Misschien dat de Heer dan ook ons die vraag wil stellen: waar is uw geloof? Waar is uw geloof vandaag? Staat er thuis in de kast op de boekenplank? De getuigenissen van zuster Wout. Daar is mijn geloof. Ik weet niet precies wat erin staat, maar daar staat het. Of staat het: is uw geloof vandaag in de kerkbanken, maar morgen ergens geparkeerd tot volgende week? Waar is uw geloof in uw dagelijkse leven? Beperkt uw geloof zich tot een instemming met de 28 geloofspunten van de Zevende Dagsadventisten van het kerkgenootschap? Beperkt uw geloof zich tot het op sabbat naar de kerk gaan en 6 dagen in de week leven zoals u zelf wilt? Waar is uw geloof? Niet alleen op sabbat, maar ook op maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag, zondag.
is best wel een indringende vraag, een confronterende vraag. Een beetje vergelijkbaar met die vraag die de Heer aan Adam stelde. Nadat Adam gezondigd had en de Heer hem zocht terwijl Adam zich verstopte in de natuur. En God zegt, Adam, waar ben je? Ook een hele confronterende vraag. Adam, waar ben je? Als God ons vandaag die vraag zou stellen, waar ben jij vandaag? Waar ben ik vandaag? Tussen hemel en hel, tussen goed en kwaad, tussen recht en onrecht, tussen liefde en haat, tussen heiligheid en zonde, tussen gebrokenheid en volkomenheid, tussen de dingen van deze wereld en de dingen van God. Waar ben jij vandaag? Waar ben je morgen? Waar ben je afgelopen week geweest? De Heer weet het. En in ieder voor zich zal daar persoonlijk misschien nu, sommigen van ons kunnen zich misschien ongemakkelijk voelen bij die vraag. De Heer stelt soms hele ongemakkelijke vragen. Adam, waar ben je? Waar is uw geloof? En dat soort vragen. En het is ook tegelijk een hele belangrijke vraag voor onszelf. Waar zijn wij op dit moment? Waar is ons geloof? En waar wil de Heer dat wij zijn? Waar wil de Heer ons brengen, ook in ons geloofsleven? Te midden van alle stormen van het leven. Te midden van alle strijd en alle stormen misschien ook binnenin, waar emoties soms ook hoog op kunnen spelen, waar allerlei winden kunnen waaien, om het zo maar te zeggen. Dat is natuurlijk een stukje beeldspraak. Dat zijn wel dingen die goed zijn om bij stil te staan. De Heer wil ons vormen, zoals hij ook zijn discipelen wilde vormen. En soms lijkt het, te midden van alle onrust, te midden van alle stormen, alsof de Heer slaapt. Alsof de Heer niet direct ingrijpt. Alsof de storm maar doorgaat en maar doorgaat en van alles over ons heen komt, op ons afkomt. Waarom laat God dat allemaal toe? Waarom grijpt Hij niet in? Dat zullen de discipelen zich misschien ook afgevraagd hebben terwijl ze daar met de Heer Jezus Christus in de boot aanwezig met de storm te kampen hadden. Met de elementen van de natuur in strijd hadden. En zo is het soms ook in onze eigen levens. De elementen van onze eigen menselijke natuur kunnen soms ook redelijk onstuimig zijn. Misschien worstelen we daar ook wel mee. Hoe gaan we daarmee om? Ook dan mogen we roepen tot de Heer en zeggen, meester, meester, help ons. En de Heer wil ons dan ook helpen en ook tot de wind en tot de zee spreken, zodat er rust komt in ons leven. Te midden van die storm kunnen wij zo verlangen naar stilte, naar rust. Even niet meer al dat gedoe. De Heer zegt, kom tot mij, allen die vermoeid zijn en die belast zijn, en ik zal u vrede geven. Wie is deze toch? Dat hij ook de winden en het water bevel geeft en ze hem gehoorzaam zijn. Wie is dat toch? Deze Heer Jezus Christus. De Zoon van God. Ik zou met u willen lezen in Daniel hoofdstuk 7. In eerste instantie hoofdstuk 1 tot 3. Daniel hoofdstuk 7, vers 1 tot 3. In het eerste jaar van Belshazzar, de koning van Babel, had Daniel op zijn bed een droom en kreeg hij visioenen voor ogen. Toen schreef hij de droom op. De kern van de zaak werd
beschreef hij als volgt. Daniel nam het woord en zei, 's nachts in mijn visioen keek ik toe. En zie, de 4 winden van de hemel zweepten de grote zee op. En 4 grote dieren stegen op uit de zee, die van elkaar verschilden. Dus de wind, uit de 4 windhoeken, om het zo maar te zeggen, die bewerkte het water als een zeestorm als het ware. En uit die zeestorm, te midden van dat onstuimige water, kwamen die 4 dieren op. Goed, als goede Adventisten kunnen wij het rijtje zo opnoemen wat die 4 dieren symboliseren. Hoofdstuk 7 vers 17, er staat ook, die grote dieren, die 4 in getal zijn 4 koningen die uit de aarde zullen opstaan. En we weten dat dat Babylon, Medo-Perzië, Griekenland en Rome symboliseert. Vervolgens zegt dat, goed, we hebben ons huiswerk gedaan als Adventisten, we kennen het lijstje, als het goed is kan iedere Adventist dat zo opzommen. Die kan dat zo aan iemand anders ook vertellen op straat, iedere keer, of met collega's een gesprek over plaatsvindt. En dan zeggen we, goed, dat was het. Dan vind ik het interessant dat als je dieper gaat bestuderen in de Bijbel, dat je dan ook ziet dat die wateren en ook die winden een diepere symboliek hebben. Wie van u weet wat die wateren symboliseren? Ja, in Openbaring 17 vers 15. U mag uw hand houden bij Daniel 7. We gaan er iets dieper op in. Openbaring 17 vers 15. En dan het tweede deel bestaat 17 vers 15. En hij zei tegen mij, de wateren die u gezien hebt, waaraan de roer zit, volken, menigten, naties en talen. Dus wanneer daar die zeestorm in dat visioen zichtbaar is, dan symboliseert dat eigenlijk het onstuimige gewoel der natie. Die door velerlei winden van weer bewogen worden. En die winden in de Bijbel symboliseren ook de onderlinge conflicten, zeg maar. Er zijn verschillende Bijbelteksten die daarop duiden dat dat ook symbool staat voor oorlogsgeweld, om het zo maar te zeggen. Dus het symboliseert de onrust die er is onder de volken. En te midden van die politieke onrust, die sociale, maatschappelijke onrust, komen daar koningen op, die dan als het ware te midden van de chaos een soort orde komen brengen. Maar die orde die houdt niet stand. Het is geen eeuwige koninkrijk. De ene koninkrijk komt op, wordt weer verslaan door die andere. En te midden van die overgangen is het vaak erg onrustig geweest, ook in de wereldgeschiedenis. Dan zou ik met u willen kijken naar het eerste dier. Het eerste was als een leeuw, met vleugels van een arend. Ik keek toe totdat zijn vleugels uitgerukt werden. Hij werd van de aarde opgeheven. Hij werd als een mens op zijn voeten gezet. En het werd... deze studie wil gaan. Als Adventisten kennen wij eigenlijk het rijtje van die 4 dieren. Die 4 dieren hebben een symbolische betekenis. Er staat dat het zijn 4 koningen. We weten welke koningen dat geweest zijn. Maar als je de details van die dieren gaat bestuderen, dan zie je ook dat daarin de informatie ligt met betrekking tot de nationale zonden van die koninkrijken. Van Babylon, van Medo-Perzië, van Griekenland en van Rome. En die nationale zonden zijn ook
de reden van de val van die koninkrijken geweest. En daar zou ik iets dieper met u naar willen kijken. Het eerste dier was als een leeuw en dat had adelaars of arendsvleugel. En hem werd een mensenhart gegeven. En het stond op zijn voeten, of hij ging staan op zijn voeten als een mens. Of het werd op zijn voeten gezet als een mens. Waar in de geschiedenis of in de archeologie, waar komen wij die symboliek, die combinatie van leeuw en een adelaar en een mens, waar komen we dat nog meer tegen? Is er een beest of een wezen waar je dat nog meer ziet? De Sphinx. Weet je wat een Sphinx is? Geen idee? Misschien heb je het wel eens gezien, zo'n standbeeld, zo'n Egyptisch standbeeld. In Babylon had je ze ook, maar dat heette de Lamassu. Zo'n standbeeld van een leeuw met het gezicht van een mens met adelaarsvleugel. Eigenlijk is dat de beschrijving die je hier ook hebt. En in het oude Egypte en in het oude Babylon, daar was dat een symbool van een soort beschermengel. Die de geheimen van de mysterie-religie beschermt. En binnen die mysterie-religie, daar werd eigenlijk de oude leugen van de slang geleerd. Namelijk dat de mens een soort god kon worden. Nou is het interessant dat als we in de Bijbel kijken, waar komen wij die symboliek, die combinatie van de leeuw, de adelaar en de mens, waar komen we dat nog meer tegen? In Ezekiel, hoofdstuk 1, vers 10. Ezekiel heeft dan een visioen waarin hij de engelen rondom de troon ziet, zeg maar. En dan beschrijft hij vervolgens wat hij ziet. En hij zegt, hun gezicht leek op het gezicht van een mens, bij alle vier van rechts op de kop van een leeuw. Die we daarop terug. Bij die beschrijving, symbolische beschrijving van die engelen die Ezekiel zag. En ook in Openbaring lezen wij over die vier wezens, of die vier dieren rondom de troon. Ik denk dat vier wezens een correctere beschrijving is. Openbaring hoofdstuk 4, vers 6 tot 8. En voor de troon was een glazen zee. Vleugels? 6 vleugels. Wat roepen zij? Heilig, heilig, heilig is de Heere God, de Almachtige. Dan zou ik met u willen gaan naar Jesaja hoofdstuk 6. Jesaja hoofdstuk
6, vers 1 tot 3. Zes vleugels. Wat riepen zij? Heilig, heilig, heilig is de Heere God de Almachtige. Dus we zien hier dat die wezens rondom de troon dat serafs zijn. Engelen. En de reden waarom zij de gedaante hebben van een leeuw, van een arend, of van een rund, de gedaante van de mensen, het is symbolisch. Het is omdat zij een bepaald aspect van het karakter van Jezus Christus weerspiegelen. Je hebt die 4 evangelieën: Mattheüs, Marcus, Lucas en Johannes. In Mattheüs ligt heel sterk de nadruk op het koninkrijk van God. En Jezus als de beloofde koning der Joden, de zoon van David. Het begint al in Mattheüs 1 vers 1, waar zijn bloedlijn teruggeleid wordt tot David, die als koning van Israël in aanzien was. En Jezus is als zoon van David gekomen. En Mattheüs Levi, die dus eerst als tollenaar voor de Romeinen gewerkt heeft, die was enorm onder de indruk van Jezus als koning. Als je vervolgens het boek Marcus leest, dan lees je helemaal niet dat daar een genealogie of een historie van Jezus' bloedlijn te lezen is. Maar je leest wel dat Jezus constant aan het dienen is. Constant aan het werk voor anderen. Constant de lasten van anderen aan het dragen is. Zoals een rund, een offerdier is, die ook veel zware belasting werk moet. Terwijl in Mattheüs, waar dan het koningschap van Christus centraal staat, waar je ook kunt denken aan de leeuw van Juda, de profetieën die over het huis van Juda zijn uitgesproken met betrekking tot de beloofde koning die zou komen. En in Lucas is een arts, een dokter, die heel erg begaan was met het menselijke lot. Daar lees je dus ook veel van de genezingen die Jezus gedaan heeft. En daar ligt de nadruk op Jezus als zoon des mensen. Zijn menselijke natuur, moet ik zo zeggen. En als je dan in het boek Johannes komt, waar je leest over in het begin was het woord, en het woord was bij God, en het woord was God. Dan ligt de nadruk op de goddelijke natuur van Jezus Christus, zijn identiteit als zoon van God. Waarvan eigenlijk die adelaar ook een symbool is. Een symbool van goddelijke kracht. Van dat wat boven de aarde en boven de mensen verheven is. Om het zo maar te zeggen. Dus die 4 aspecten zie je terug in het karakter van Jezus Christus. En wanneer je dat ziet in die 4 wezens rondom de troon, dan symboliseert dat zij een bepaald aspect van het karakter van Jezus Christus, van zijn wezen, van zijn identiteit, reflecteren. Om het zo maar te zeggen. Maar we hebben dus gezien dat engelen symboliseren. Serafim. Wanneer we dan teruggaan naar het boek Daniel, Daniel hoofdstuk 7, dan lezen wij dat er iets bijzonders aan de hand is. We hebben gezien dat die combinatie van een leeuw en een arend en de mens
je dat ook terug ziet in Ezekiel en in Openbaring. Dat engelen symboliseren in de Bijbel. En ook in de oudheid, in Egypte de Sphinx, in Babylon de Lamassu, waar je dezelfde soort combinatie hebt, symboliseerde dat ook een soort beschermgeest of beschermengel. Er is iets bijzonders aan de hand. In Daniel hoofdstuk 4 lezen wij namelijk: ik keek toe totdat zijn vleugels uitgerukt werden. Dan heb ik een vraag. Is er een engel wiens vleugels als het ware uitgetrokken zijn? Wat gebeurt er als een engel of een vogel, wat gebeurt er als vleugels uitgetrokken worden? Kan niet meer vliegen. Dan is het een gevallen engel, bij definitie, toch? Is er een engel in de Bijbel waarvan de vleugels in symbolische zin uitgetrokken zijn? Lucifer. Aha. Als we verder lezen, dan staat er: het werd van de aarde opgeheven, het werd als een mens op zijn voeten gezet en het werd een mensenhart gegeven. Nou, wat weten wij van het menselijk hart? Wat zegt de Bijbel daarover? Ja. Jeremia 17, vers 9. Het hart van de mens is arglistig. Arglistig is het hart, boven alles. Ja, ongeneeslijk is het. Wie zal het kennen? Ik, de Heere, doorgrond het hart, beproef de nieren. En dat om ieder te geven overeenkomstig. De slang in Genesis hoofdstuk 3. Arglistig boven alle dieren. Dan zou ik met u willen lezen in Jesaja hoofdstuk 40, vers 31. Want wat symboliseren nou precies die adelaarsvleugelen? Jesaja 40, vers 31. Jesaja 40, vers 31. Maar wie de Heere verwachten, zullen hun kracht vernieuwen. Zij zullen hun vleugels uitslaan als arenden. Zij zullen snel lopen en niet afgemat worden. Zij zullen lopen en niet moe worden. Dus wie de Heere verwachten, krijgt een nieuwe kracht. En een symbool van die kracht is die adelaarsvleugel. Dus die adelaarsvleugelen symboliseren eigenlijk de kracht van God, die God ons geeft. Je ziet het ook in Openbaring 12, waar die vrouw in de woestijn vervolgd wordt door de draak. En haar werden 2 vleugelen gegeven als van een grote arend. Dus het symboliseert de kracht van Gods geest die aan Gods gemeente gegeven wordt. Maar in dit geval, in Daniel 7, worden die vleugels uitgetrokken. Namelijk, Lucifer werd niet meer door Gods geest geleid. En ook de kracht van Gods geest was niet meer in hem toen hij ten val kwam. Dan zou ik nog met u willen lezen in Ezekiel, hoofdstuk 28. Vers 2 en vers 3. Vanaf vers 1 kunnen we lezen.
uit Egypte en uit Babylon symboliseerde de beschermengel van de mysteriereligie. Binnen die mysteriereligie was het idee van de vergoddelijking van de mens, dat de mens God kon worden, was daar eigenlijk de heilsleer. Het idee dat je daardoor gered zou kunnen worden. Maar we zien hier dat in plaats van dat dit wezen een hart van God heeft, dat hij een hart van de mens heeft. Namelijk arglistig boven alle dingen, zoals de slang. Maar wat symboliseert dat nu? We zien eigenlijk hier een plaatje van de val van Lucifer, die vanwege zijn hoogmoed ten val kwam. En dat plaatje van het verhaal van Lucifer wordt geprojecteerd over de geschiedenis van Babylon. Waarom kwam Babylon ten val? Was het niet vanwege de trots van Babylon dat Babylon ten val is gekomen? Ja. Dus de zonde van Lucifer, de trots van Lucifer die tot zijn val geleid heeft, was ook de zonde van Babylon. De trots van Babylon die tot de val van Babylon geleid heeft. We zien dus eigenlijk dat het verhaal van Lucifer en de val van Lucifer in dit profetische plaatje gecombineerd wordt met het profetische plaatje van de val van Babylon. Het eerste dier in deze serie profetieën symboliseert dus een gevallen engel en tegelijk symboliseert het ook de val van Babylon. Maar als we naar het laatste dier gaan in Openbaring 17, dan zien we iets vergelijkbaars. Openbaring 17 vers 3. Je hebt in Daniel en Openbaring heb je een hele serie met dieren. Je hebt die 4 dieren in Daniel hoofdstuk 7. Dan heb je het eerste beest en het tweede beest in Openbaring 13. En dan heb je nog een 7e beest in Openbaring 17. Dus eigenlijk een serie beesten waarin de wereldgeschiedenis in profetische plaatjes voorzegd is, om het zo maar te zeggen. En het laatste beest in Openbaring 17 wordt beschreven in vers 3. En dan lezen wij. Babylon. De naam staat volop op voorhoofd geschreven. De grote stad, het grote Babylon. Geheimenis. Die hoer, die vrouw, die zit op een scharlakenrood beest. Dat vol van godslastelijke namen was, met 7 koppen en 10 horens. Er is een ander beest, een ander wezen in de Bijbel, dat ook 7 koppen heeft en 10 horens. Dat ook rood is. Je hebt in Openbaring 12, dan heb je de draak. En we weten uit Daniel hoofdstuk 7 vers 17 dat een beest in de Bijbelse profetie een koninkrijk symboliseert. Dus dat beest in Openbaring 17 symboliseert ook een koninkrijk. En in Openbaring 12 vers 3, daar lezen wij over de draak. Openbaring 12 vers 19 zegt heel duidelijk wat dit symboliseert. En de grote draak werd neergeworpen. Oké, dus een draak, die grote
rode draak symboliseert Satan, de duivel, de oude slang. Het is trouwens interessant. Als Adventisten geloven wij niet in de evolutietheorie. Amen? Wij geloven in God als schepper. En daarom houden wij de zevende dag als erkenning van Hem als onze schepper. Maar er is één wezen in de Bijbel dat evolueert. Weet u welk wezen dat is? De slang van Genesis wordt de draak van Openbaring. En dan mag u mij vertellen van wie is dan die leer van evolutie? Het is de leer van de slang. Zoals de slang tegen Adam en Eva zei, gij zult goden worden. Evolueren, een hoger wezen worden. Dat is de leer van Satan. En dan staat, hij misleidt de gehele wereld. Dat heeft terzijde. Maar we hebben dus hier te maken met de grote rode draak. Met 7 koppen en 10 horens. En in Openbaring 17 lezen wij dat dat beest verdacht veel lijkt op die grote rode draak. Openbaring 17 vers 3, daar lezen wij, het gaat om een scharlakenrood beest, dat vol van godslastelijke van de draak. Wiens koninkrijk is dit dan? Is dit het koninkrijk van Christus? Zeker niet, hè? Het is het koninkrijk van Satan. Waarom is dit beest scharlakenrood? Jesaja 1 vers 18 staat inderdaad, misschien kunnen we dat lezen. Jesaja 1 vers 18. Als karmozijn, ze zullen worden als witte wol. We zien dus dat rood ook in symbolische zin in de Bijbel een kleur van zonde. En wit daarentegen is de kleur van gerechtigheid. Wanneer we dus zien dat dit beest scharlakenrood is, dan symboliseert dat de kleur van de zonde. Het is een zondig koninkrijk. Maar het symboliseert ook het koninkrijk van Satan. Het is de geest van Satan die daar regeert. Niet de geest van Christus. Het is de geest van Satan die zich volledig meester heeft gemaakt van dat koninkrijk. Vlak voor de wederkomst van Jezus. Waar we over lezen in hoofdstuk 19. En dat is ook dat beest oorlog voert tegen het lam. En ook die 10 horens. Oorlog voeren tegen het lam. Vers 14. Openbaring 17 vers 14. Zij zullen oorlog voeren tegen het lam. Maar het lam, want de Heer der Heren is Hij en Koning der Koningen, zal hem overwinnen. En zij die samen met hem zijn, geroepenen, uitverkorenen en gelovigen. Maar het is interessant dat ook hier dat koninkrijk Babylon symboliseert. Die boer op dat beest. Dat beest is deel van het koninkrijk. Het is eenheid van kerk en staat. En dat daar ook een combinatie is van Babylon en tegelijk ook een plaatje van de draak, van Satan. Dat ook op een profetische manier met elkaar gecombineerd is. Dus het eerste beest in de profetie symboliseert het oude historische Babylon. En het laatste beest symboliseert het geestelijke Babylon in de eindtijd. In Openbaring 17. En het eerste beest, daarvan hebben we gezien dat in profetische zin eigenlijk een plaatje is van een sphinx of een lamassu. Een combinatie van een leeuw met arendsvleugelen, met menselijke eigenschappen. En zijn vleugels worden uitgedrukt. Dus het symboliseert een gevallen engel.
En in Openbaring, het laatste beest, symboliseert een draak. Of is qua beeld en gelijkenis gelijk aan de draak uit Openbaring 12. Met andere woorden, wat we hier zien in de profetieën, is een profetisch plaatje van de val van de engel Lucifer, wiens vleugels als het ware uitgerukt werden, die veranderde in de draak, Satan, de duivel, een satanisch wezen. Van een gevallen engel tot een satanisch wezen. En dat verhaal van de val van Lucifer wordt geprojecteerd over de geschiedenis van de mensheid. Van het oude Babylon in de geschiedenis tot het geestelijk Babylon in de eindtijd. Waarom? Omdat het de geest van Satan is die door de eeuwen gewerkt heeft om de mens te veranderen naar zijn beeld en zijn gelijkenis. Kunt u mij volgen zover? Het is de geest van Satan die door de eeuwen heen gewerkt heeft om mensen te veranderen naar zijn beeld en zijn gelijkenis. In Jesaja hoofdstuk 14, vers 12 tot 15, dan lezen we dat Satan zegt, nou, we kunnen het lezen samen. Jesaja 14. Dan lezen we dat Satan aan God gelijk wil zijn. Jesaja 14, vers 12 tot 15. Hoe bent u uit de hemel gevallen, morgenster, zoon van de dageraad? U ligt geveld op de aarde, overwinnaar over de heidenvolken. En u zei in uw hart, ik zal opstijgen naar de hemel. Tot boven Gods sterren zal ik mijn troon verheffen. Ik zal zetelen op de berg van de ontmoeting, aan de noordzijde. Ik zal opstijgen boven de wolkenhoogten. Ik zal mij gelijkstellen met de Allerhoogste. Echter, u bent in het rijk van de dood neergestort, in het diepst van de kuil. We zien dus dat die engel Lucifer, daar waar hier staat in vers 12, hoe bent u uit de hemel gevallen, morgenster, daar heeft de King James, how art thou fallen from heaven, O Lucifer. Het spreekt hier over Lucifer, een gevallen engel, die zichzelf aan God gelijk wil stellen. En wat zei deze oude slang, deze gevallen engel, wat zei deze tegen Adam en Eva in het Hof van Eden? Wat was die mooie belofte die hij hun deed? Nou, precies. Toen zei de slang tegen de vrouw, u zult zeker niet sterven. Maar God weet dat op de dag dat u daarvan eet, uw ogen geopend zullen worden. En dat u als God zult zijn, goed en kwaad kennen. Met andere woorden, Lucifer wil dat de mensen gaan denken zoals hij denkt. Hij wil aan God gelijk zijn en hij wil dat mensen ook op die manier gaan denken. Hij wil de mensen qua gedachten, qua karakter veranderen naar zijn beeld en gelijkenis. En wanneer je dan in het boek Daniel en ook in 2 Thessalonicenzen hoofdstuk 2 leest over die koning van het noorden en over de mens der wetteloosheid, over de antichrist, dan zie je ook dat hij zichzelf zet als God in de tempel van God. Om de mensen te laten zien dat hij een God is. Dus het is de eigenschap van antichrist dat hij eigenlijk van karakter net is als Satan. Hij wil ook als God zijn. En dat zie je dus ook in die koning van Tyrus in het boek Ezekiel. Ezekiel 28. En daarom dat er ook een geestelijke parallel is, zeg maar, met Satan. En op een gegeven moment spreekt het dan ook over die gevallen engel, die cherubim, die in de Hof van Eden was, maar uiteindelijk vanwege zijn trots en bovenmoed gevallen is. Satan wil dus de mens veranderen naar zijn beeld en zijn gelijkenis. En tegelijk is God ook aan het werk. Namelijk, God heeft de mensen geschapen naar zijn beeld en zijn gelijkenis. Dat was voor de zonde. En God wil ons door Christus veranderen naar het beeld van zijn zoon. Romeinen 8 vers 29 zou ik met u willen lezen.
We lezen vers 28 en 29. En wij weten dat voor hen die God liefhebben, alle dingen meewerken ten goede. Voor hen namelijk die overeenkomstig zijn voornemen geroepen zijn. Want hen die hij van tevoren gekend heeft, heeft hij er ook van tevoren toe bestemd om aan het beeld van zijn zoon gelijkvormig te zijn. Opdat hij de eerstgeborene zou zijn onder vele broeders. Dus God wil ons veranderen naar het beeld van zijn zoon Jezus Christus. Dat klinkt misschien nog heel theologisch, een beetje ver van ons af. Het beeld van iets worden, wat betekent dat nou? Het gaat om het karakter. Het gaat erom dat wij het karakter van Jezus Christus weerspiegelen in deze wereld. Dat zijn gerechtigheid zichtbaar wordt in ons. Dat wij in de omgang met elkaar en in de omgang met andere mensen en in de manier waarop wij voor God leven, het karakter en het leven van Jezus Christus weerspiegelen. Daartoe zijn wij geroepen. Daartoe bent u en daartoe ben ik geroepen. En daarom is die vraag ook zo belangrijk. Waar is uw geloof? Is uw geloof op de boekenplank? Is uw geloof alleen op Sabbat in de kerk? Of is uw geloof een realiteit in uw dagelijkse leven? Wordt u dagelijks daarbij bepaald dat u geroepen bent om aan Christus gelijkvormig te zijn? Er zijn maar twee geesten werkzaam in deze wereld. Dus de geest van Christus en de geest van God. De geest van Christus. Dat is de geest van God. En de geest van Satan. En we zien in Efeze, hoofdstuk 2, vers 2. Wat die geest van Satan precies bewerkt. Efeze hoofdstuk 2, vers 2. We kunnen lezen vanaf vers 1. Tot en met vers 3 kunnen we lezen. Ook u heeft hij met hem levend gemaakt. U die dood was door de overtredingen en de zonden, waarin u voorheen gewandeld hebt, overeenkomstig het tijdperk van deze wereld, overeenkomstig de wil van de aanvoerder van de macht in de lucht, van de geest die nu werkzaam is in de kinderen van de ongehoorzaamheid, onder wie ook wij allen voorheen verkeerden, in de begeerten van ons vlees, door de wil van het vlees en de gedachten te doen. En wij waren van nature kinderen des toorns, evenals de anderen. Maar God, die rijk is in barmhartigheid, heeft ons door zijn grote liefde, waarmee hij ons heeft liefgehad, ook toen wij dood waren door de overtredingen, met Christus levend gemaakt, uit genade met u zalig gekomen. En heeft ons met hem opgewekt en met hem in de hemelse gewesten gezet in Christus Jezus. We lezen hier dus in vers 2 over de geest die nu werkzaam is in de kinderen der ongehoorzaamheid. In de Sabbatschool hebben we het gehad over wel of niet de Sabbat houden en op welke manier dan precies. Wanneer wij verkiezen om de Sabbat niet te houden, niet te gehoorzamen en niet Gods geboden te houden, of op andere punten, dan is het de geest der ongehoorzaamheid die in ons werkt. Welke geest is dat dan? De Bijbel zegt duidelijk, dat is de geest van Satan. Terwijl in Handelingen 5 vers 32 lezen we ook over een andere geest. Handelingen 5 vers 32. We kunnen lezen van vers 30. De God van onze vaderen heeft Jezus opgewekt, die u omgebracht hebt door hem aan het kruishout te hangen. Deze Jezus heeft God door zijn rechterhand verhoogd, tot een vorst en zaligmaker, om Israël bekering te geven en vergeving van zonden. En wij zijn zijn getuigen van deze dingen. En ook de Heilige Geest, die God gegeven heeft aan hen die hem gehoorzaam zijn. Oké?
Aan wie wordt de Heilige Geest gegeven? Aan die hem gehoorzaam zijn. En welke geest werkt in die mensen die ongehoorzaam zijn? De prins deze eeuw. Satan. Dus wanneer wij in Daniel en Openbaring het plaatje zien van Babylon tot Babylon, waarin de val van Satan geprojecteerd wordt over de geschiedenis van de mensheid, dan zie je eigenlijk hoe de geest van Satan door de eeuwen heen gewerkt heeft om mensen tot absolute rebellie tegen God te leiden. En dat koninkrijk in Openbaring 17, dat geestelijk Babylon symboliseert die absolute rebellie tegen God. Ik wil zodoende een oproep doen. En gewoon ook een persoonlijke vraag stellen. Eigenlijk is de vraag, de titel van de preek is al heel persoonlijk. Waar is uw geloof? Als u daarbij stilstaat in uw persoonlijk leven, zijn er dan nog gebieden in uw leven waar uw geloof niet zichtbaar is? Waar is uw geloof wanneer u met collega's aan het werk bent? En uw collega's allerlei, eigenlijk oneerbiedige grappen misschien maken of onheilige grappen. Waar is uw geloof in uw dagelijkse levensstijl? In de keuze van kleding, in de keuze van eten en drinken, in de tijd die u verbrengt met vrienden en vriendinnen, met familieleden. Waarin verschillen wij als Adventisten? Zijn wij werkelijk een geheiligd volk, apart gezet voor God? Of zijn wij in de wereld, als de wereld, met de wereld, van de wereld, alleen op Sabbat, eventjes in de kerk? God roept ons op om radicaal anders te zijn dan deze wereld. Beseft u dat? God roept ons op om niet onze eigen wil, onze eigen wensen te volgen, maar om ons door zijn geest te laten vormen. Dat het karakter van Jezus Christus zichtbaar wordt in ons leven. Mijn vraag aan u is, wilt u dat? Wilt u dat Jezus Christus zichtbaar wordt in uw leven? Dat uw vrienden en vriendinnen, uw buren, uw familieleden werkelijk zien, waarom ben jij anders? Niet alleen waarom ben je op Sabbat er niet bij als we feest gaan vieren met elkaar, maar ook waarom leef jij zo anders? Ellen White heeft het over Adventisme als een peculiar people. Mensen die een beetje eigenaardig zijn eigenlijk. Waarvan andere mensen denken, dat is raar. Je hebt geen varkensvlees, waarom? Dat is raar, drinkt ook geen koffie, geen thee. Draagt lange jurken. Geen open decolleté. Beetje eigenaardig, ouderwets bijna. Zijn dat nou Adventisten? Als ze dan vervolgens zien dat de liefde van Jezus Christus in jouw hart is. Dat ze zien dat jij je op die manier kleedt en op die manier gedraagt. Omdat jij niet de aandacht wilt trekken op jezelf. Niet aandacht wilt trekken op je eigen lichaam of je eigen talenten. Ik heb jaren geleden rapmuziek gemaakt, beats geproduceerd. Op een gegeven moment, toen ik tot bekering kwam, heb ik een tijdje christelijke rapmuziek gemaakt. En ben ik uitgenodigd in verschillende kerken, ook in een christelijke camping. En er waren er mensen die dan zeiden van, ja man, ik vond je muziek leuk en mooi. En dan zei ja, alle eer aan God. En ik wilde ook echt muziek maken tot eer van God. Maar gaandeweg stond dat toch ook een beetje bij dat ik het toch ook wel leuk vond als mensen dat zeiden. En dat het niet alleen was alle eer aan God, maar ook een beetje voor mezelf. Op een gegeven moment werd ik me daarvan bewust. Werd ik mij er ook van bewust dat ik op een gegeven moment echt een radicale keuze moest maken. Op een gegeven moment had ik een beat geproduceerd. En volgens wereldse maatstaven was dat best wel een goede beat, om het zo maar te zeggen. Ik had die beat aanstaan thuis, ik was een tekst aan het schrijven. Ik wilde eigenlijk
mijn doel was om met die christelijke rapmuziek ook om te evangeliseren. Ik wilde eigenlijk een goede christelijke tekst schrijven. Op een gegeven moment begon ik met schrijven. En ik merkte op een gegeven moment hoe die muziek mijn houding in het schrijven veranderde. Er zat een bepaalde agressie in die muziek. Waardoor ik een zekere trotse houding kreeg in het schrijven. Een zekere verbale agressie in mijn woordkeuze. Dat ik op een gegeven moment even pauzeerde. Ik dacht, wow, wat gebeurt hier? En ik besefte, die muziek heeft de macht om mijn houding in het schrijven van een tekst te beïnvloeden. Betekent, die muziek kan mijn karakter veranderen. Daar werd ik me gewoon bewust van. Ik was nog niet eens lang adventist, maar ik was al wel de hele tijd aan het bidden voor mijn muziek. Van moest ik daarmee doorgaan of niet? Want ik had soms echt een radicale beat gemaakt. Met hele harde drums, met hele harde synthesizers. En dat ik op een gegeven moment dat liet horen aan mijn vrienden. En die waren enthousiast. Dat we op een gegeven moment een muzieknummer wilden maken. Maar dat ik dan weer aan het bidden was geweest. En dat ik gewoon eigenlijk van binnen de stem van de Heer hoorde. Die zei, Jozef, nee. Verder geen uitleg. Geen toelichting van waarom wel of waarom niet. Maar het was vooral als het harde beats waren. Harde drums, harde synthesizers. Jozef, nee. En dan zei ik tegen mijn vrienden, nee, ik geloof de Heer wil niet dat we dit gaan gebruiken. Ja, ze zeiden, kom op man, dat is het niet. Laten we daarmee aan de slag gaan. Maar ik zei dan, nee, ik kan het niet uitleggen, maar ik geloof niet dat het juist is. Dus ik was al een tijdje met die vragen aan het worstelen, maar toen ik op een gegeven moment zag hoe die agressie in die muziek mijn houding in het schrijven kon beïnvloeden, besefte ik moet een keuze maken. Als ik in mijn leven veranderd wil worden naar het beeld van Jezus Christus, dat zijn karakter in mij zichtbaar wordt, dan moet ik afstand nemen van die hele rapmuziek, van die hele rapzin. Dan zeg nou eerlijk, hoeveel nederige, zachtmoedige rappers staan daar op het podium? Die werkelijk niet de aandacht op zichzelf willen trekken. In die hele muziekwereld gaat het alleen maar daarom. Als jij niet de aandacht op jezelf weet te trekken, op zo'n manier dat je mensen meekrijgt, ben jij geen entertainer. En dat is voor ons ook in de kerk een hele belangrijke vraag. Op wie willen wij de aandacht richten? Ik heb voor mezelf een hele radicale keuze gemaakt. Ik had een klein recordlabel opgezet. One Way Records. Met een muziekgroep, met een achttal muzikanten. En we waren aan het groeien met elkaar. En ik weet ook dat ik muzikaal ook best wel ver had kunnen komen. Maar ik heb dat gewoon van de ene op de andere dag gezegd, nee, ik stop ermee, ik moet daar afstand van nemen, zodat ik zelf ook helder kan zien. En helder onderscheid kan maken tussen wat heilig is, wat onheilig is. Wat rein is, wat onrein is. Terwijl je daar middenin zit, kun je dat onderscheid niet eens maken. En eigenlijk een paar dagen nadat ik die keuze had gemaakt, kreeg ik ook van een adventistische broeder een dvd'tje met een preek van Ivor Myers. Escape from the Black Hole. Sommigen van u kennen dat misschien. Een hele goede preek over zijn eigen ervaring, over hoe hij ook gestopt is met die rapmuziek en waarom. Het was voor mij een bevestiging dat ik de juiste keuze had gemaakt. En tot de dag van vandaag heb ik geen spijt van die keuze. Maar in uw leven kunnen het andere dingen zijn waar God tot u spreekt, waar u misschien mee worstelt. Het kan liefde voor wereldse mode zijn, voor een wereldse manier van kleding. Het kan liefde zijn voor juwelen en glitter en weet ik veel wat allemaal. Ik weet dat dat een hebben dingetje is voor veel vrouwen. En het kan een liefde zijn voor bepaalde lekkernijen. Ik heb zelf, geef ik eerlijk toe, chocola is een dingetje. En ik weet dat ik daar ook gewoon een streep door moet zetten. Dat ik daar ook gewoon moet zeggen, jongens, Jozef, we gaan naar het einde toe. We gaan een tijd tegemoet, een tijd van verdrukking, waarin het heel erg moeilijk zal zijn. Deze zomer ben ik in Auschwitz geweest. Mijn vrouw komt uit Oekraïne. We zijn met de auto gegaan naar Oekraïne en onderweg zijn we gestopt in Auschwitz. Als je dan stilstaat bij de grote verdrukking die de Joden in de Tweede Wereldoorlog meegemaakt hebben, en dan beseft dat Ellen White schrijft dat wij ons geen voorstelling kunnen maken van hoe vreselijk het zal zijn in de tijd van het einde. Wij hebben echt geen idee van wat Gods volk nog mee zal maken.
En hoe meer wij nu al onszelf kunnen leren om strikt te leven, ook in beginselen, in dingen die ogenschijnlijk misschien klein zijn, helemaal geen sjoe, dat is toch lekker. Maar dan te beseffen, oké, maar ja, ik wil niet straks zijn als de Israëlieten die in de woestijn riepen van, over dat ze de vleespotten van Egypte wisten. Misschien kunnen we dan nog dat tweede beest daar kort bij stilstaan. Daniël hoofdstuk 7. Vers 5. En zie een ander dier. Het tweede leek op een beer. Het richtte zich op naar één kant. Het had 3 ribben in zijn muil, tussen zijn tanden. Men zei het volgende tegen het dier: sta op, eet veel vlees. En we kennen allemaal de uitdrukking, hongerig als een beer. We hebben hier die beer, we weten allemaal dat het symboliseert het koninkrijk van Medië en Perzië. Hoeveel van ons zijn ook bekend met die geschiedenis van Medië en Perzië? En ook met de reden waarom Medo-Perzië uiteindelijk dusdanig verzwakt was, dat koninkrijk ten val is gekomen. Je leest hier dat die beer zich opricht aan één kant. En in de geschiedenis was het ook zo dat de Meden en de Perzen eigenlijk een ongelijkwaardige verstandhouding hadden. De Meden waren eigenlijk een veel groter koninkrijk. En op een gegeven moment hadden zij de macht over de Perzen. Maar de Perzen waren heel erg gedisciplineerd. Die hadden een heel gedisciplineerd, gehard, getraind leven. Ze aten 1 keer per dag, terwijl de Meden zich te goed deden aan van alles en nog wat. Die hielden wel van een feestje. En daarbij werd ook flink de maaltijd genuttigd, om het zo maar te zeggen. En op een gegeven moment hebben dus ook de Perzen de overhand gekregen. Waardoor die beer zich oprichtte op de andere kant, om het zo maar te zeggen. Maar goed, u kent de uitdrukking: slecht gezelschap bederft goede zeden. Wat denkt u dat er met de Perzen gebeurde? Denkt u dat die zo strikt in hun gewoontes bleven? Dat die zo gedisciplineerd bleven? Nee. In het verloop van de geschiedenis, weet u wat daar gebeurd is? Het zijn net als de Perzen, als de Meden. Maar als je dan de geschiedenisboeken leest van bijvoorbeeld Herodotus, die ook al de vader van de geschiedenis genoemd wordt, een oude Griekse historicus, die schrijft dus ook over de reden van het morele verval van Medië en Perzië was dus hun verslaving aan eten. Hun vraatzucht, om het zo maar te zeggen. Will Durand is een andere historicus, die heeft een boek geschreven, The Story of Civilization. Die beschrijft in dat boek hoe dat er dan aan toe ging. Hij beschrijft hoe eerst de Perzen heel erg matig waren in hun voeding. Maar hoe zij op een gegeven moment, ze net als de Meden volledig overgegeven hebben aan die vraatzucht. Waar het alleen nog maar ging om sausjes maken en toetjes uitproberen en kasten vol met proviant. Waarbij hele beesten volgezet werden aan gasten. Nou, kun je je voorstellen, dat gaat even bij een vriend op bezoek. Dan krijg je schaam. En een beetje dat idee. En dan vervolgens ga je daar tot diep in de nacht een heel schaap op peuzelen. Hoe voel je je dan de volgende dag? Als jij de volgende dag een sportwedstrijd zou hebben of laat staan een oorlog moet gaan voeren. Het is logisch dat de Grieken gewonnen hebben. Als je die context begrijpt. En dat is ook hoe Herodotus dat eigenlijk schrijft. Dat die mentaliteit ten grondslag lag aan het verval van Medo-Perzië. Dat is dus interessant. Als je kijkt naar deze beer. Het had 3 ribben in zijn muil. In symbolische zin. Er zijn bijbeluitleggers die zeggen dat er waren 3 gebieden die veroverd zijn door Medo-Perzië. Ze hebben in het zuiden Egypte veroverd. Je had het koninkrijk Lydië, dat boven Babylon lag, dat hebben ze veroverd en ze hebben Babylon veroverd. En ook nog een stuk verder naar het oosten, zeg maar, tot aan de Indus. Maar die beer heeft 3 ribben in zijn muil. En wat wordt er tegen die beer gezegd?
sta op, eet veel vlees. Hij heeft ridden in zijn mond. En net gegeten dus. En dan staat er, sta op, eet veel vlees. Moet nog meer eten. Hongerig als een beer. Dat is interessant, dat is een tekst in de Bijbel. Numeri, hoofdstuk 11. Die sluit hierbij aan. Numeri, hoofdstuk 11. En lees je vers 1. En het gebeurde toen het volk zich beklaagde dat het kwaad was in de oren van de Heer. Want de Heer hoorde het, zodat zijn toorn ontbrandde. En goed, daar staat waar zij over klaagden in vers 4 en vers 5. Het samenraapsel van vreemdelingen dat in hun midden verkeerde, werd met gulzigheid bevangen. Vraatzucht. Daarom jammerden ook de Israëlieten opnieuw en zeiden: wie zal ons vlees te eten geven? Wij denken terug aan de vis die wij in Egypte voor niets aten. Aan de komkommers, de watermeloenen, de prei, de uien en de knoflook. En dan vervolgens lees je dat de Heer kwartels stuurt, vogels, vlees. En dan lees je vervolgens in vers 31 tot 33 wat er gebeurde. Toen stak er van de kant van de Heer een wind op en voerde kwakkels aan vanaf de zee. En verspreidde ze boven het kamp. Ongeveer een dagreis naar de ene kant en een dagreis naar de andere kant. Rondom het kamp, ongeveer 2 el hoog boven het aardoppervlak. En het volk stond op, die hele dag en die hele nacht. En heel de volgende dag, en men verzamelde de kwakkels. Wie het minst had, had 10 homen verzameld. En men spreidde ze wijd voor zich uit, rondom het kamp. Het vlees zat nog tussen hun tanden, voordat het gekoud was, toen de toorn van de Heer tegen het volk ontbrandde. En de Heer bracht het volk een zeer grote slachtoffer. Het vlees zat nog tussen hun tanden. Beetje zoals die beer in Daniël hoofdstuk 7. Hij heeft nog 3 ribben tussen zijn tanden. Hij wilde nog meer eten. En dan wat in hem zegt, sta op, eet veel vlees. Dat was dus ook die gulzigheid van Medo-Perzië, dat geleid heeft tot een val. Je ziet dus het eerste koninkrijk Babylon, waarin je de trots van Lucifer terugziet, wat ook de reden was voor de val van Babylon. Zoals Lucifer gevallen is vanwege zijn trots, zo was de nationale trots van Babylon de reden van de val van Babylon. En zoals de lust van het vlees in Medo-Perzië de reden was van de val van Medo-Perzië, zo zie je dat terug in dat tweede beest. Met andere woorden, het is niet alleen dat in die profetieën die koninkrijken alleen benoemd worden, of in elk geval gesymboliseerd worden, maar ook dat je daarin de nationale zonde van die koninkrijken kunt terugzien. En ook de reden van hun val. Waarom zijn dit geen eeuwige koninkrijken? Dat is omdat ze niet een eeuwig fundament hebben. En dit zijn dus ook zondes die wij in ons persoonlijk leven dienen te overwinnen door de genade van Christus, wanneer wij het koninkrijk van God willen binnengaan. Ik zal kort ook het derde beest toelichten. Daarna keek ik en zie, er was nog een ander dier, als een luipaard. Het had 4 vogelvleugels op zijn rug en het dier had 4 koppen. En het werd heerschappij gegeven. We weten dat dat 4e dier Griekenland symboliseert en die 4 koppen, de 4 generaals van Alexander. Alexander de Grote, die al snel na zijn overwinning, in 321 na Christus geloof ik, overleden is. Voor Christus, sorry. En toen zijn zijn 4 generaals aan de macht gekomen. Dus dat koninkrijk verdeeld in 4 stukken. Ptolemeus in het zuiden kreeg Egypte. Seleucus in het noorden kreeg het stuk daar bij Syrië. Wat het voormalige Babylon was, zeg maar. En dan had je nog 2, Cassander en Lysimachus. Maar als je nou dieper ingaat op die symboliek, je kijkt ook naar de archeologie en de geschiedenis, dan zie je dat de luipaard ook in de Griekse mythologie en ook in de archeologie voorkomt in samenhang met de Griekse god Dionysus.
Wie van u heeft wel eens gehoord van Dionysus? Ook wel Bacchus genoemd. In Rome. Dat was de god van de wijn. En het symbolische dier, zeg maar, van Dionysus was de luipaard. En Alexander werd dus ook na zijn dood en ook tijdens zijn leven, geloof ik, werd hij geïdentificeerd en ook identificeerde hij zichzelf met die god Dionysus. Dus met een luipaard eigenlijk. Dus dat is eigenlijk een heel toepasselijk symbool ook in de Bijbel, dat daar die luipaard gebruikt wordt om Griekenland te symboliseren. Nou is het interessant, wat was de reden dat Alexander uiteindelijk op jonge leeftijd reeds overleden is? Waar is hij aan overleden? Hij dronk wijn. En hij heeft waarschijnlijk op een gegeven moment daar heeft of gif in gezeten of misschien een overdosis, alcohol, geen idee. Maar die wijn, waarvan de god Dionysus, waarmee hij zichzelf identificeerde, zogenaamd de god was, is hem ook fataal geworden. Je ziet dus ook daar dat de zonde van Griekenland in dit geval, namelijk die wereldsgezindheid, Dionysus was ook, dan had je best wel hele wilde feesten, waarbij veel wijn gedronken werd, maar ook veel seksuele immoraliteit mee gepaard ging. Dat ook een van de dingen is, een nationale zonde in dit geval, maar ook misschien een zonde in ons persoonlijk leven die wij dienen te overwinnen. En zo zie je dat in elk van die dieren terug. Het laatste dier had grote ijzeren tanden. Er staat ergens een tekst in de Bijbel waar het spreekt over een generatie wiens tanden zijn als speren en als zwaarden. Dat is een Spreuken ergens. Ik weet die tekst zo niet aan mijn hoofd. Het had grote ijzeren tanden, het at en verbrijzelde en de rest vertrapte het met zijn poten mee. Goed, als je dan vervolgens leest over de Romeinen en hoe de Romeinse soldaten bij Johannes komen en zeggen, wat moeten wij doen? Dat hij zegt dat ze geen geweld moeten gebruiken en dat ze ook tevreden moeten zijn met hun soldaten. Met andere woorden, zij waren dus gewend om ook anderen om te plunderen. En ook mensen dingen afhandig te maken en zo zichzelf te verrijken. Dus je ziet dat brute geweld, wat je eigenlijk ook in die symbolische beschrijving ziet van dat vierde dier, dat zie je ook terug in het karakter van de Romeinen. Deze 4 dieren symboliseren dus niet alleen maar gewoon 4 koninkrijken, maar ook de nationale zonden van die koninkrijken. Waarom zijn het dieren? Ellen White spreekt over dat wij onze animal passions moeten overwinnen, onze dierlijke driften, onze dierlijke hartstochten, die ons beroven van onze menselijke waardigheid. Namelijk, God wil u en mij herstellen naar het beeld van zijn Zoon Jezus Christus, in wie die dierlijke hartstochten geen plek hebben gehad. De Heer Jezus Christus heeft als mens laten zien wat het betekent om godvruchtig te leven zoals God het wil. En hij wil ons ook de overwinning geven over die dierlijke hartstocht, over die dierlijke driften, over onze trots, over de lust van het vlees, en onze vraatzucht misschien, onze gulzigheid, over onze wereldsgezindheid en het verlangen naar wijn en gezelschap en feestjes. En wijn is ook in symbolische zin, symboliseert ook doctrine. Die 4 koppen. 4 is in de Bijbel ook een getal van de aarde, om het zo maar te zeggen. Je hebt de 4 windhoeken van de aarde. Dus het symboliseert ook die aardse wijsheid, die niet van boven komt, om het zo maar te zeggen. De Griekse filosofie, die ook probeerde om de mens zogenaamd een beter mens te maken door middel van de deugdethiek. Waarbij in de praktijk alleen maar moreel verval zichtbaar is in de geschiedenis van Griekenland. Maar de Heer wil ons daar de overwinning over geven. Dat wij niet onze wijsheid uit de wereld ontvangen. En volgens wereldse ideeën leven. Maar volgens de maatstaven van Gods woord. Dat wij ons niet laten leiden door
onze hartstocht, onze agressie, onze irritatie en onze impulsen. En niet andere dingen die ons niet rechtmatig toebehoren afhandig nemen. Zet tegenover deze dierlijke hartstocht de 10 geboden. En je ziet dat wanneer wij Gods geboden houden, dat het een heel ander koninkrijk wordt. En dat is ook waartoe wij geroepen zijn. Hoe kunnen wij dan bevrijd worden van deze zonde? Hoe kunnen wij van deze dierlijke hartstochten bevrijd worden? We hebben het gehad in het begin over de storm op het meer. Wie deed de storm bedaren? Dat is de Heer Jezus Christus. En zo is het ook hier in Daniel hoofdstuk 7. Het begint met die storm. De winden waaien, de golven klotsen tegen de rotsen als het ware. Het is een zeestorm waar dan het gewoel der natie, waar dan die 4 dieren uit voortkomen. Die aardse koninkrijk, gedreven door dierlijke drift, om het zo maar te zeggen. Maar dan is het, hoe komt dit koninkrijk, deze heerschappij van de zonde, hoe komt dat ten einde? We lezen het in Daniel hoofdstuk 7, vers 13 en 14. Ik keek toe in de nachtvisioenen en zie, er kwam met de wolken van de hemel iemand als een mensenzoon. Hij kwam tot de oude vandaag en men deed hem voor zijn aangezicht naderbij komen. Hem werd gegeven heerschappij, eer en koningschap. En alle volken, naties en talen moesten hem vereren. Zijn heerschappij is een eeuwige heerschappij, die hem niet ontnomen zal worden. En zijn koningschap zal niet te gronde gaan. We zien dus dat daar waar door de eeuwen heen in de geschiedenis de beesten geregeerd hebben. Het is interessant dat een Franse schrijver, Albert Camus, een atheïst, toen de Tweede Wereldoorlog uitbrak in 1939 in september, toen schreef hij: The reign of beasts has begun. De heerschappij der dieren, der beesten is begonnen. Hij sprak over de beestachtige Europese gezichten die hij overal zag. Omdat mensen door hun dierlijke driften gedreven werden in die oorlog, in die conflicten. Maar het is hier dus dat de mensenzoon komt. Dat hij een einde maakt aan de heerschappij van die beesten. Een einde maakt aan de heerschappij van de zonde. En de menselijke waardigheid herstelt. Dat zal hij doen wanneer hij komt aan het eind van de geschiedenis, zeg maar. Maar hij wil dat ook nu doen, in uw en mijn leven. Daar waar wij slaaf zijn van onze zonde. Waar wij gedreven worden door trots, door hoogmoed, door de lusten van het vlees, door wereldsgezindheid, door een zekere mate van agressie. Waar wij slaaf zijn van de zonde, daar wil de Heer een einde maken aan de heerschappij van die dierlijke driften in uw en mijn leven. Zodoende wil ik u dat ook meegeven. De Heer wil u vrijmaken. Hij wil u van de zonde bevrijden. Daarvoor is hij gekomen. Zijn naam is Jezus, want als hij zijn volk verlossen van hun zonde. Zodoende wil ik u ook op het hart leggen om niet hier vandaan te gaan en te denken, oh ja, doe ik wel, kom het later. Maar om werkelijk uw volledige hart, ik wil u daartoe oproepen, om uw volledige hart op de Heer Jezus Christus toe te vertrouwen. Want hij komt spoedig. De preek die u misschien vandaag hoort, die u misschien de afgelopen tijd gehoord hebt, u weet niet hoeveel preken u nog zult horen. En bij iedere preek, iedere keer wanneer het woord van God verkondigd wordt, en iedere keer wanneer u denkt, oh ja, het zal wel, komt al een keer, ik ben jong, laat me leven, of ik heb nog andere plannen. Er komt een dag, dan is het te laat. Heen wanneer gij zijn stem hoort, staat er in de schrift. Verhard uw harten niet. U weet niet hoeveel tijd u nog heeft. Ik weet ook niet hoeveel tijd ik nog heb. En ik weet wel dat ik mijn voorbeeld bereid op het koninkrijk van Christus. En ik wil u allen daar ook toe aanmoedigen. Zonder met de vinger te wijzen, want ik heb zelf genoeg werk aan mezelf. Maar ik wil u daar wel toe oproepen om ook Christus uw volledige hart te geven en toe te vertrouwen. En hem te volgen. Hij heeft u lief. Hij is voor u gestorven.
Ik zou willen vragen, denk daar eens over na en daarmee wil ik ook afsluiten. In hoeverre bent u bekend met de wereldgeschiedenis? Sommigen van u misschien weinig. Het hier en daar wel wat gehoord over Napoleon, over Alexander de Grote, Karel de Grote, Julius Caesar, de farao's. Maar even, als we gewoon kijken naar dat beetje wat we misschien weten. Die grote namen uit de geschiedenis. Van koningen en keizers. Misschien van beroemde componisten. Misschien van filosofen. Socrates, Plato, Aristoteles, Confucius in China. Mohammed, de oprichter van islam. Nee, de pausen en de priesters. Is daar iemand die überhaupt qua liefde, qua grootheid, qua goedheid, qua gerechtigheid ook maar in de buurt komt bij Jezus Christus? Dat is een serieuze vraag. Hoe meer ik lees over de geschiedenis, hoe meer ik daarover nadenk, hoe meer ik kijk naar de karakters van mensen om mij heen, van politici die nu aan de macht zijn. Niet alleen in Nederland, maar internationaal. Er is niemand die qua karakter, qua gerechtigheid, qua goedheid, qua liefde voor zijn volk, ook maar in de buurt komt bij Jezus Christus. De enige die daar een schaduw of een beetje van laten zien, zijn christelijke leiders geweest in de geschiedenis. In het leven van Paulus zie je veel van het leven van Christus terug. En zo zijn er ook door de eeuwen heen godvrezende mannen en vrouwen geweest en die zelfopofferende liefde van Jezus Christus terugzien. Maar daarbuiten niets. Helemaal niets. Dat is met name ook een oproep aan de jonge mensen. Ik ben zelf nog jong. Ja, je kunt 1000 voorbeelden kiezen in de wereld. Allemaal grote zangeressen, grote zangers. Allemaal mensen die op tv een prachtig plaatje laten zien. Wat is het waard? Wat gaat het jou brengen überhaupt om dat voor ogen te houden? Wat is de meerwaarde daarvan? Brengt het jou dichter bij God? Maakt het jou een beter mens? Bereidt het je voor op het koninkrijk van God? Wat hebben die mensen laten zien van liefde? Wat hebben ze voor jou gedaan? Zijn ze voor jou gestorven? Niet. Hoe meer je daarover nadenkt, er is niemand die qua liefde, qua grootheid, qua ontferming, qua betrokkenheid bij jouw persoonlijke leven in de buurt komt bij Jezus Christus. Hoe meer je daarover nadenkt en hoe meer je beseft dat Hij alleen om jou geeft, dat Hij alleen degene is die al jouw liefde waard is, al jouw eer, al jouw aanbidding. Op het moment dat je dat beseft, dan is het. Dan heb je alle reden om je leven volledig aan Hem toe te vertrouwen. En op het moment dat je die stap neemt, want het kan ook soms eng zijn, dat je denkt van ja, maar dan heb ik het zelf niet meer in de hand. Dan moet ik bepaalde dingen, mijn rapmuziek die ik vroeger maakte, opgeven. Mijn carrièreplannen misschien opgeven. Maar dan mag je weten dat de Heer Jezus Christus een beter plan heeft. Abraham ging omdat God hem geroepen had, zonder te weten waarheen. En zo is het misschien ook met u en mij. We weten niet precies op het moment dat wij ons leven, ons hart volledig overgeven aan de Heer, waarheen we zullen gaan. Maar we mogen weten dat Hij ons zal leiden naar het beloofde land. Daarmee wil ik afsluiten. Bedankt voor uw tijd en aandacht. Ik zou u willen vragen om, voor zover het mogelijk is, samen met mij neer te knielen en samen met mij te bidden. Liefdevolle Vader in de hemel, schepper van hemel en aarde. Heer, wij danken u voor uw woord dat ons zo duidelijk en zo krachtig laat zien dat alleen uw koninkrijk stand zal houden tot in eeuwigheid. En dat alleen de heerschappij van Jezus Christus eeuwig blijvend is. En ik wil u zo bidden, Heer, dat u een einde
maken dan de heerschappij van onze dierlijke driften, dierlijke hartstochten. Heer, dat u ons de genade wilt geven om alle trots te overwinnen, zodat wij niet zijn als Lucifer, de vervallen engel, en niet ten val komen zoals Babylon. Dat u een einde wilt maken, Vader, aan alle gulzigheid en alle lusten van het vlees, omdat wij niet ten val komen, zoals Medië en Perzië. Dat u een einde wilt maken, Vader, aan alle wereldsgezindheid in ons leven. Alle liefde voor feestjes en drank en wereldsgezindheid. Zodat wij niet ten val komen zoals Alexander door de wijn ten val is gekomen. En dat u een einde wilt maken, Vader, aan ook de zonde van de Romeinen, die misschien ook in ons leven zichtbaar zijn. Een stuk agressie naar andere mensen toe. Dat wij misschien oneerlijk handelen, zoals ook de tollenaars dat deden in opdracht van de Romeinen, of in elk geval in dienst van de Romeinen. Heer, geef ons de genade om rechtvaardig te worden. Schrijf uw wetten op ons hart, in ons binnenste, in ons verstand. Dat al onze gedachten en onze gevoelens in harmonie gebracht mogen worden met uw wil. En ik dank u, Heer Jezus Christus, dat u gekomen bent om ons van de zonde te bevrijden. Ik dank u, Heer Jezus Christus, dat u ons ook laat zien, wanneer wij nadenken over wie u bent. En ook in vogelvlucht de geschiedenis overdenken hier. En stilstaan bij de koningen en keizers en leiders en filosofen en godsdienstige leiders die er geweest zijn. Heer, er is niemand zoals u. Niemand die überhaupt qua liefde, qua grootheid, qua genade u kan evenaren of überhaupt kan benaderen. En ik wil u zo ook bidden, Heer, dat u onze harten wilt aanraken. Dat u het ieder hier de genade wilt geven om zijn of haar leven volledig aan u toe te vertrouwen. Alle verborgen delen in ons leven nog, alles waar wij zelf nog Heer en Meester zijn. Dat u ons de genade wilt geven, Heer, om u als Heer en Meester en als Redder te erkennen. Om u binnen te laten in onze harten, Heer. Omdat u Heer en Meester mag zijn in ons volledige leven. Omdat wij gevormd mogen worden naar uw beeld. Dat wij uw karakter mogen weerspiegelen. Zoals u ook beloofd hebt, dat u uw geest geeft aan wie u gehoorzaam zijn. Dat niet de geest der ongehoorzaamheid in ons werkt, maar de geest van gehoorzaamheid. Uw heilige geest. Omdat wij geheiligd mogen worden. Wil ons voorbereiden op uw koninkrijk, Heer. Want de tekenen in de tijden wijzen erop dat u spoedig komt. En ik wil u zo danken, Heer, dat we ook mogen weten dat u dat werk in ons wilt doen. Dat we dat niet zelf hoeven te doen, niet in eigen kracht, niet in eigen wijsheid, niet omdat wij het kunnen, Heer, maar omdat u het beloofd hebt, omdat u het kan. Heer, laat zo ons geloof in u berust zijn op uw belofte. En ik dank u, Vader, dat we dat van u mogen vragen. Dat bid ik u in Jezus' naam. Amen. Pastor Amar, Senhor, dá-me por Joseph, o coração da Sacra Manas. Para enviar